De regering heeft gisteren het besluit genomen dat de markt heel anders nu geopend zal worden. En dat is dat de markten zelf hun deuren niet openen, maar de standhouders en de groothandelaren vanaf 3 uur in de ochtend tot 1 uur 's middags hun waar aan de man kunnen brengen. De standhouders, de verkopers, die zijn ondergebracht langs de Jodenbreestraat en ook nog in de Saramakastraat. Verder zien we dat de mensen daar zijn ondergebracht. Maar wat ook gisteren is meegegeven is dat dat zal gebeuren onder stringente regels, onder stringente voorwaarden, dat de mensen een afstand van zich houden. En wanneer wij hier in de Jodenbreestraat zijn, merken we er letterlijk niets van. U ziet het, hoe dicht op elkaar de mensen zelf zijn. Men zou in feite, zegt men, 1 meter of een grotere afstand moeten houden. Dat zien we niet. Ook zien we dat de meeste mensen zich niet beschermd hebben. Vandaar dat wij van TBN Prime Alert met niet alleen standhouders hebben gesproken, maar ook mensen die hier lang zijn geweest om hun waar te kopen. We brengen u naar dit verslag met beelden van Raj Mahango. De soort voorzorgsmaatregelen die treffen tegen coronavirus. Betreft voor maatregelen vanaf Tamara kom je op je begrijpt toch? Maar bijna, maar doe niks van zei ik heb staan. Na de beleidsmaker ben zit als een goeie visite, maar de man zit niks goed. Mondkap bij 15 golo, 25 golo. Maar trakondre na de man schreef prata mondkap die desma in akondre, begrijpt toch? Dat lijkt van akondre schreef neerdraaibung badaf go bij een nieuwskap, een mondkap 25 is het die daar. We gaan naar beneden monitor. En van handelsriffie? Asan ne wakare, fos a corona kon asan no be wakagba. Plus a corona kon baka. Asan ko he bitok. Wat is reflection te gwinde wenke tak bijna alisis ref. No de bij moro je begrijpt toch. Alisi no de. Kosher papier no de. Je begrijpt toch. Ino sapsepsa. Maar de klant die ik kom, zal je merken dat is waar je beschermd is riffie wel. Dan een mondkap, dan hand sanitizers of de weer handschoen. No, de klant, eigenlijk des ramane bribi na sandistok. De mo she force dat de bribi. Want de vent aki na sumar we weer een mondkap want asan no deso. Mi tak mek de look weer bulletin news dat doshi asan tak asana ernstig. Mek de look ga Holland, Frankrijk, Spanje, Italië. Dat de mo she ernstig maar. Ramane bribi de mo she force. Ai. Maar je volgt nieuws alade, want alade regering is een update en je vindt dat de maar het doen nog voor? Ik vind dat de maar doen nog voor. De maar last den ten gewoon alle bakana en weer is mee dan een persconferentie. De man gaat tapa veld en of kogi persconferentie tapa veld de man go. Want weer de maar weer sma de man op trasam do. De alle bakana de maar beset a televisiebuis en plek de maar persconferentie. Trasam de man doet toch? Dat is een situatie tapa veld. Tapaveld. De man go naar desma se de man schreef je a probleem sa desma abi. En dat probleem na mondkap, handhygiëne zijn in de fini. Ja toch, mek de man bige prat sopo desma mondkap nanga sopo nanga sanif was de anu. Dat de man bige do. Want anu alas ma aba money fe fu bij een mondkap. Want mondkap na 25 SRD no. En van voorlichting? Dat met tegen toch. Pas die desma besmet in Suriname pas de mij eko persconferentie na voorlichting. Zij de man op bedweng kan het tumuna fesi. Anu na tende mij laat ziet ook alle bakana de mij weer is maar ede na een persconferentie. Trasan de fuluku toch, maar de mij weer ede herdi ime luku. En als je hem sansa de matak is de mij contacti de baka. Pafi? Ego era. Ja, serio go? Ja, awas lego. Umyang, libi.
De man kan tap Alassane da une libi. De man de na de rokokba. Maar of na unu sai hostel tapastrati. Lib godoro. Maar misschien in een beschermingsregie. No, mine vreda sikis am dat sana san mikoson e me drimbita update. Des massa Edouard Sandati. De no saptak de karasiki drimal mo guidance revue. Wat ti wera mond cap nanga handskoen. Na 4 uur in pour descendre in man de her dinangi. Na 4 uur se on stad rapekba. Dus mikoson De maatregelen zou de man treffen ook toe voor tapawoyo naar de sandati. wel a matricule fu awoyo. Wel una fene le kwa sai rekepse. Alasma na wa dibre de wesuku. Lib godoro. Fawo du later. De man tapa woyo suma. Na suma de man tapa woyo. Fo ni mandal. Ofana fu sai de man no tap drape. Mek de man suku tapa. Asiki anu unu mek asiki to. Aso descendek ba. We hostel hostel unu na hostel man. En vanaf de prijs. De prijs de redelijk. Maar soms des maar in vrede bij je ook toe. Want de laatste tijd weet je dus maar overdrijft je zo naar de prijs in de winkel. Dat maakt meer actie. If we overdrijven ook toe naar een prijs. No, de prijs de redelijk. No overdrijf ja zo. Als aan des maar doen in de winkel. Na des maar schrijven. Des maar van winkel na den schrijven op een prijs. Maar unu in vrede. Una de zware jongens we go door naar een hostel. En van je betak ik bij jullie vrede asiki dus. No, mine vrede asiki. Mina abdesan dis. No, mina besan dat noedel. Me bescherm misrefi, maar aan het tap zo aan fasie. Omdat tap zo aan fasie je bescherm misrefi. Je sikis ref moro. Een mondkap naar een handschoen. Je sikis ref moro. Dus na zomaar mi weer een mondkap. Na zomaar ja. Wat na 4 uur. Ja, bif pure in een man deso. On stand fures ba. Baka voor uur na fures ja big ba. Alassane say fasie na een fures ba. Dat desma no sabi. Asana in wasi anubung. Posi gonya Alassane in wasi anubung en drimbung bita. Dat is refugee tak tranga moro. We na besan dis nodig her. Echt. Ik zie dat u zich wel beschermt. Ja? U bent als wat? Komen kopen of u verkoopt hier? Nee, ik stootwagen in de centrale markt. Oké, u stootwagens. En gebruikt u dan ook dingen? Ja. Oké. Maar vindt u dat de mensen zich voldoende beschermen? Toch wel. Toch een beetje wel. 20 SRD, Zo terug naar 20. Awanja na 20, Aha, oké. na 10 SRD. Ai, seref sa fasande no de. Ja, bif drink dressi wakti siki no de. Ai. Maar u net overdrijft je zo naar een prijs? No, omdat zij denken sa uno seref de man sa we go bij ook to de man dat seref is repchin de regionu. Dus daar la fasi wa bif suku in so andala. Wa bif suku andala of wa 5 kolo. Ja. Ai. En een hand sanitizer naar 50 golo? Ja, 50 kolo. Achimba traditie. Chimba tradis na 50 kolo. Ai. Maar misschien Yusuf in een beschermingsregie. Omdat net bibek badring wan biri toch. Dan fam drink a biri dam no wering. Maar zo me forget if were de me waka conditie. Maar je nou een man staat dit op straat. Dan zou je vinden voor een situatie. Je ziet dat uno leksera man we beschermen uno voor. Dus En ik zie nog een heleboel mensen die onbeschermd rondlopen. dus als ik die share man. Dus als ik die stelu kuna wan siki pe na wan siki mamone meki na siki disi. Wat ano jauwang. Na ome kondre amone meki fast asiki di saka goron tapu. Dus toch me vindt takuna bescherm sari. Wat de grens voor uno ete oppo ete. Want bijvoorbeeld ik moet naar Albina Ekong. Dat feitelijk stalker even dape. De man ben massa niet dape. De man checki dape. Lekte ik moet pa koroni. Tap de broki dape. De man maluki. Maar of de haiti ya ne boro kon ko in padi. De man kakanga siki ook toe. Want de man sapsa de man do. Wat de man ela de man tu e boro konanga de pagi de pad di wagi de wan say echa alisi kon de man tap de man onder de san echa koina kondre dus toch mi vind takuno veilig zo etere no uno veilig ete dus uno de na gado umbegi fu u kan tankir ina kondre En voor Lantisee nog een maatregel treffen. dus de man disiere dus de man kibrisanja volle kere wami denk taka asiki disi ano wan fenomodina kondre na omende
Maar de man want tegen wat troeven uden wa paniek. Maar terwijl of als ik die na kondre, nee maar op desma uit desma kan tja de ptisrefi moro veilig toch. Maar was aan het dema une tegen desma. Men no denk tak na wan geval no mo die na kondre. Men no denki, unok ba veilig etere. Ete unok ba ete de mamluku wa stra systeem ook toe van de man pakken aan. Of wama abasiki ne amasaptaki jongo, misa of mi brada abasiki. Da de ma ekibride sananga de brada gewoon in wa ruimte in de osse dapewan amano wan gotan tu wika atoso of amano wan wat ala de san dat kan gebeuren ook toe als mij abasiki ma en familie kibre gewoon in a osso wikas amano wan gos don tu wiki langer in wan gesloten ruimte pe amano man bowi dus de mamluko ala de san dat die take fisap tak familie abasiki da you know morio familie na osso in megralanti sabi fuka luku foka doanga smadati. Ja. En een stukje voorlichting. Even nog een voorlichting, G. Dus een voorlichting, dus hoe tak je next? Want to san de man doen boeren, maar want to je ziet dat een voorlichting ook bij eten. Want feitelijk luko, ik vind je gewoon een winkel. Je gona in een winkel de mais poito wan sanne anu. Je gona trouwen de mais poito wan trasanne anu. Tangala hier ano siki wan ino zapsa de ma espoitigi anu. Maar de ma espoitigi anu. Ala winkel se go je tak na wa etra medal. Dalek na wa etra siki baka je kisne anu. Want tangano mi de man no ma pot wan bepaalde product gides matak jongen adis a winkel e gebruik. Maar de mannen alla zo santigo in een winkel de man ik gebruik je. En dadelijk dat zij denken sana wa je trasiki kisne anu baka sa you know bewani wanda ome so to staf de man exportigi in anu. Ja. Maar wat trasan sa we jam is de man sa e hora persconferentie de regering de man tak deze tak wo je al op het idee na de man mag zijn na strati maar onder duidelijke regels dat we afstand moest dit tussen de suma maar sa we na op elkaar de suma de en de man in serie Omdat zij denken dat toch. controle de De man schrijft in de spanda pe want de man langa soro. San lain de man tap den sodro. De man no man control so fursani. Te sodro spananga so fursani. Im set kondre wan trasike komitju. De denk tak yo man controle. No man controle. Ulek di se na kon imoris refilu ko se mandu. Awoyo de man effet tapa woyo. Ma fo kanga des ma se sermeti. Des dis wen krisei meti. Te luko afirus. Toch? Na afirus na meti feitelijk de man be musma luko aan van meti. Maar meti ser gewoon vrede je tapa gruntu. Terwijl a meti te luko na nya van virus. Dape. De opo de yo ser meti ma ine tapa meti wenkri. Maar je tapa gruntu pe tomati na desande. Maar voor kan de ma ser meti. Want te luko na nya van a virus dape ba a meti sa de ma seri. Ja, dat mi takiere no kan tapa gruntu da fa wakana nga meti. Tak mi de ma muska strategie kadel mi fen fa de ma ka strategia so mi fen taki juist asan a bacterie kan go tap de gruntu. Tawai teresande ini wa no de luku ome stofe wa go tap de gruntu. Ino ma sap sort bacterie de tapa strategie sei wa go tap de gruntu. Ma lip des mana insi fa wo yo mek des ma luku sa de kandu. Yo takwa mi teranga desanda tira di des mai wakap sa den srefi des mai gitori des mai taki. Ma fa wakana nga dati ma yo fen taka handela mi fen tak de or des ma bakere. Mek de ma opa wo yo bakere want strategia so pede kopo des ma bacterial lai ineshi den domeso tu stafe wai ja no tapa pasisa uneshi so bacteria e frigo tap de gruntu. Ja. ik zie dat u zichzelf niet hebt beschermd die mondkap Ook niet, ja. ja waarom niet Want ik heb naar het nieuws geluisterd, dus ze hebben gezegd van mensen die virus hebben, die moeten die dingen aandoen. Dus. ja maar u krijgt klanten Ja. en u leest niet op hun voorhoofd of ze het hebben of niet Dat wel. u zou zich moeten beschermen Ja, dat wel ook. Ja. Ja. Maar ja, mensen erin de zie wacht is ik. en zo dressie iedereen ik ba Huh? Alleen maar dingen. Bita.
Oh, die gebruikt Bita. En ze zeggen het is goed daartegen, tegen corona. Ja, ik ben al gewend om deze dienst in te nemen. Dus, U heeft geen mondkap en u heeft ook geen handgel en die dingen heeft u niet nodig. nee, ook niet. Hoe is het met u? Goed, maar ik wil niet meedoen. Ja. Ik ga niet om meedoen, ik wilde Ali wat vragen stellen. Lukt het van hieruit om te verkopen? Niet zo graag. Ja. Je zit in de zon. Ja. Maar ik zie, men heeft gezegd dat jullie ver van elkaar moesten zitten, maar jullie zitten dicht op elkaar. Ja, je vertrouwen in God. Bidden. Ja. En heeft u zichzelf al beschermd? Heeft u een mondkap? Heeft u handgel en die dingen? Ik geloof in mijn God. U gelooft in? In mijn God. Oké. Ja. Dus u heeft die dingen niet nodig? Nee. Je moet een keertje doodgaan. Al ga je bescherming hebben en dan moet je een keertje weg. Als het zo geschreven is, dat door die virus moet je gaan, dan ga je. Dus u maakt zich geen zorgen? Ik maak zorgen. Ja, elke dag denk ik. Ja. Ja, maar ik bid. Ja. En als er klanten bij u komen zonder mondkap en zonder handschoenen, Iedereen is zonder mondkap. en u helpt ze toch? Bijna iedereen komt zonder mondkap. Bepaalde mensen zie je. Je ziet het zelf ook toch? Ja. Dit is het kwaad van mondkap. Maar anego van go serefi. Alasande so bruya. Misschien je bescherming je wel, maar van moffen naar de anu. Wel met een lekker als ik daar, maar meneer toen ze contact met smatu, maar toch me film serefi, toch meneer chele kwam moeilijk santuara, want die lukken om kiezen vader, de mensen maar de normaal toe. Travail poten, de mensen maar zijn potas niet, zie abak kap, oké misschien poten toe, maar als ik moest de eigenlijk, als ik moest kon eigenlijk, nou ouder, maar de hoeft maar naar kap. Maar we hopen er gaan tips aan, we moeten elkaar afvregen. Ja, we moeten elkaar tangen, we moeten elkaar zeker klaar in, maar want dat is weer het. Maar het is belangrijk dat die bescherming streeft. Wel meer, dan moet je elkaar noemen stakje jongen. In een weer kap zomaar toe, want weer kap dat je kan infecteren, zeg van de one dat in een weer kap te, wat van de bos met wat man koso aan de one dat in een weer kap zo aan de van hoe. Dat meer, maar weet ik wel. We volgen nieuws. En papa, handhygiëne, hand sanitizer. Wel, tim gauw zo, maar was aan hoe de one dat in een zo. Dat wel. Altijd was me aan hoe, tim op toilet dan de one dat in, maar vast aan deze, maar was me aan hoe dat wel. Ja. En je vindt dat de regering kon nog veel maatregelen? Wij moeten eerlijk zijn. De man heeft stelling voor morgen afgestiefd hoe voor. Eigenlijk. Maar ga dat mij doen, dat mij maakt moeite wel. Maar die mij, de man tapt alle dingen grens, maar de man komt in zee. Als ik de echte zo tof. De man no de vader zie tra kondere toe. Canada meer rond de kondere. Dan no one Fransman, no one Haitian, no one de man no one pin de moest komen te was aan deze ernst. De man stoppen. Dat echt, dat niet wanneer. Ja. Dat je lukt werkelijk, samen het akba de man kan komen bakken. Dat is de moro. En weet je, in het tendency, dus maar een McDonald's, de maar is zeer sam, de maar een hamster, de maar is zeer descent, tumsidiri, 55 dat. Ano boom, no ben to misre gwa wen kiri on batra ola ben 15 kolanga 70 kolong batra oli. Ano boom. Maar je akisere fi regering moest er van maatregelen toch die dat je de man. Je moet het niet wenken, dat mensen tapu. De man kon na kondere, de man taki, de man kon join wasser na man pleiser na man. Want dat play de man play. Nu kom men dik bij de man tapu. Mi gwa e franc van man de man tapa wen kiri. Lanti moet gewoon van de man. Lanti de de man do sa de wani in dat kondere. Want de man mek no voor monik bij de negiari. De man mek boom voor monie de man tapu enkri, de mij relax, dat zogenaamd alleen maar op de kap. Dat no boom, dat is de keer parati. Je bent geen Surinamer, je komt met money dat ik wil. En dat no boom, de man te van mij gaat de man. Op de wani, de mij dus de wani. Maar de sapse de mij bijvoorbeeld de man van dat hier. Wat is maar op de sang van hoe doe? Look at my work cap, toch de mij tap de winkel aan plastic. Maar toch de mij tap de winkel. Maar dat zei de man goed ook bij de man lei money, of de man bij lei money. Maar wat tap de man op.
Dat nasani. De man bela want de man opoto. Oli fa des ma ja. Wo tapu. Maar kijk de mensen hier. Ter ma boom stand. Want des ma de jai ser ma seide. Amoni ne sari. Maar luku de man de moni sar de man. Luku mole tapu. De mai tapu. Maar digo de mara. Tak ma de tike de man de wanati. Maar sa da fita ke ko ino wa kondere ko festi ke ngade serana man. Dem so taki de fo me nga unuti to. Maar je tapu so. Je danga alama danga kap. Dan no boom. Dan sa no boom. Ada wengkri in you beauty strefi de wengkri opo. Midem lei pa bet bem de wam de osmana de langa ja mati le ko sara nas ni sas manda de ma de me sef de man tapu afu bi go inform da pe her de man opo fara birti pen smo ka faya song des man go bay san serepi la pina desma e taki ko mindir sara na confesse ke make money da no bum e mo ko fatanga des neisi mo de man taki de undername mo de man ka des neisi de undername taka des neisi e carde mo taka des neisi e quadro o me de mire mai kai ma de man ko warum nit ya gisere sei sa so rek de ma absorta ki yongo de man opotual wa de man fanudu da sikina be de man taki de man be de man opo luko buno la o tu no mo des lanti mu luko fas lanti nam dit mo for de man lanti play na de man des neisi déjà vous savez on a como rebija folok no esa uno wandati no wanda serefi luko da strati des ma de to o mes ne ci ta pastarati no wayne ci ala mala sobigi mo ndema wamiki no de wamik de mo ndema ros de may lukuno tap sudoro de may lukuno ala may wer won kap de mesis ne ci wer won kap ay ulo business sala na sep sanga sala na yongo de mab de monik bara sa dat meshi